reactief op. Ik ben voldoende reactief. Niet in mijn hoed. Nee. Vaaggebied hoor. Je zit gewoon zo thee in mijn hoed te schenken. We hebben de thee. Schiet nou op, schiet nou op, mijn oren, mijn storre paarden, om 4 uur is het feest, nee, Efteling, en voor een feest wil je niet te laat zijn, ik haat witte konijnen, kijk nou, net opgeruimd, en nu alweer een rommeltje. Ach, een beetje rommel. Kijk, dacht, doe niet zo gesjeest. Aan die rommel ziet men tenminste, hier was het feest. Dat is nou juist het probleem. Het is bij jou het hele jaar door feest. Het houdt niet op. Nou ja, zeg, ik snap niet goed waarom dat moet. Als het feest nooit ophoudt, dan is het dus heel erg goed. Oh, dus het ligt aan mij. Prima. Maar waarom houdt dit feest nou nooit op? Omdat, als ik mij niet gruwelijk vergis, er elke dag wel een reden voor is. Is dat zo? Ja. Ik ben niet jarig vandaag. Jij bent niet jarig vandaag, toch? Nee, wij zijn niet jarig vandaag. Maar hé, lieve schat, als wij niet jarig zijn, dan vieren we dat. Wacht even. We vieren dat we niet jarig zijn? Precies. Dat is ook wel eens leuk voor een keer, want niet jarig, dat zijn er toch veel meer? Toch? Nou, oké. Ik stel iedereen eens hier de vraag. Graag vingers, wie is er jarig vandaag? Maar ja, dat zijn er vrij weinig als ik mij niet vergis. Zeg, nu de vraag. Vingers, wie er niet jarig is? Meer! Oké, even tellen. 1, 2, en die is ook niet jarig. En die is niet jarig, die is niet jarig. Jij bent niet jarig. Nee, jij bent ook niet jarig vandaag. Ook niet jarig, ook niet jarig. Ook niet jarig. Ik kan het niet meer tellen. En die is ook niet jarig. En die ook niet jarig vandaag. Ook niet. Dat is geloof ik niet helemaal hoe verjaardagen werken. Wie zegt dat? Die regels die maken mij wit heet. Is er toevallig ergens een webboek waar ik niks van weet? Nee. Het idee is dat er iemand jarig is en dat iedereen daarom verzint. Saai. Ja. Saai. Maar dat is saai. Dat is gewoon saai. Er is er een jarig. Dat feest is zo klein. Terwijl er zoveel hier juist niet jarig zijn. Hoe groter het feest, dat vind ik niet verkeerd. Wie is er niet jarig? Gefeliciteerd! Ja, geweldig! Gefeliciteerd! Het werkt. Maar hoe zit het dan met degene die wel echt jarig is? Nou ja, die wordt 1 dag in het jaar een keer niet gevierd of gekust. Zeg, die heeft dus een dagje rust! Nou, ik vind het allemaal maar verwarrend. Nee, niet verwarrend! Zeg, Haas, ik stel jou de vraag. Ben jij jarig vandaag? Nou, nee! Raar hoor! Nee, niet raar! Gefeliciteerd, Flapstaart dan maar! Gefeliciteerd, Flapstaart! Ik haat witte konijnen! Ja, maar feliciteer jij mij nou? Met mijn niet-verjaardag? Ja, precies! En nu je er toch over begint, hè, zeg, ik ben toevallig vandaag ook niet jarig. Hint. Oh, nou. Hint. Gefeliciteerd dan maar. Dank je. Nou, kijk, zo gemakkelijk is dat nou. Zeg, ik heb een idee. Dit geldt niet voor ons, alleen dit geldt voor iedereen. Dus feliciteer ons eerst even en daarna elkaar. Ja, doe maar. Gefeliciteerd. Dankjewel. Gefeliciteerd. Kom maar hoor. Gefeliciteerd. Gefeliciteerd. Oh, jij ook gefeliciteerd. Gefeliciteerd daar. Allebei heel erg gefeliciteerd voor jullie niet-verjaardag. Gefeliciteerd. Wacht, stop. Maar hoe zit het dan met de liedjes? De hoe? De wat? Ja, met de liedjes. De verjaardagliedjes. Die gaan toch vaak over 1 persoon. Er is er 1 jarig. Ja. Wie is er niet jarig? Nou ja, dat kun je wel zien. Dat zijn wij. Is er dus niet voor maar 1 de poeha, maar veel
mensen zijn vrij. Wij leven lang, hoera, hoera. Wij leven lang, hoera, hoera. Wij leven lang, hoera, hoera. Wij leven lang, hoera. Oh, wacht, ik heb wel. Om 4 uur is het feest hier en in de hele Efteling. Voor dit feest wil je niet te laat. Net te laat. Jezus. De volgende keer pak ik hem hoor. Dan heb ik hem. Komt hij nog terug? Ja, ongelooflijk. Wat een pech. Ik ga maar verzoeken. Ik ga verzoeken. Ja, misschien is hij er nog. Heb je hem gevonden? Ja, ik laat het weten. Thee. Oh, lekker. Ja, schimmel was goed. Ik kan een beetje afkoelen. Ja. Hallo. Is dat geen hoed? Oké, ja. Ik denk niet dat het een hoed is, hè? Nee, het zou geen hoed wezen. Nee, dat zou het niet wezen. Hoi! Hemelijk. Ja, wat een ontzettend hoed. Hoi! Ja, ik weet niet dat het een hoed is. Oh, dat is... Zo, nou, die gaat helemaal heen weer. Is hij ook lekker wakker? Vind je ook niet? Misschien moeten we even een duimpje gaan doen, een beetje warm. Zou je dat ja, leuk vinden? Zijn er meer mensen die even een duimpje willen doen om een beetje warm te worden? Een duimpje? Nou, kom maar, weer. Zo, kom maar. Heb jij een danspasje wat we met z'n allen kunnen doen? Dus, kan jij misschien iets verzinnen? Die heeft toch een leuk danspasje wat we met z'n allen kunnen doen? Kan jij goed dansen? Volgens mij kan jij heel goed dansen. Weet jij een leuk pasje wat we met z'n allen kunnen doen? Die is waar een beetje warm van voor, hè? Zal ik er vast eentje in zitten? Iets naar boven, iets naar beneden. Doe maar mee. Iets naar boven, iets naar beneden. Opzij. Naar boven, naar beneden. Opzij. En dan draai een rondje. Ja, en de andere kant op. Zijn jullie al warm? Nee. Wie weet er nog een pasje? Ik ben een beetje uit mijn inspiratie. Jij kan goed dansen. Kan je goed draaien? Zou je eens een rondje voor mij doen? Laat kijken. Dat is meteen de ervaring. Ja, zal ik het eens proberen? Gaat ie? Zo, nou, hoe ging het bijna af? Zag je dat? Ja, jeetje. Zit
jullie ook nog dansen bij? Ja, het is geen winter-echtie, maar het lijkt wel, hè? Zullen we eens vragen aan de haas of hij op wil, alsjeblieft? Ja, gaan we naar de haas. Kom, is hij nog? Oh, die is een elefant. Ja, haas, we hebben een vraagje. Oh, ja, kom maar. Eigenlijk vragen. Wat willen we vragen? Weet jij een leuk danspasje waar een beetje warm van wordt? Ja, een leuk danspasje. Ja, het is zo koud. We willen een beetje warm worden. Ja, en jij kan zo leuk dansen. Dat hebben we natuurlijk al gezien, hè? Oh. Zoiets? Ja, dat is Jackie. Ja. Zullen we dat eens doen? Dus die spring op rechts. 1, 2, hup. En op links. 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 En rechts. Rechts. En links. Links. En rechts. Rechts. Ja, oh, nou ja, dan wordt het al een beetje warm. Dat kan niet van die Kenianen in de zin. Wakker, ga op liever. Heb je ergens een wacht waar we een beetje wacht kunnen kloppen? Nou, over het idee. Oh, nou, dan ga ik daar even op. Ja. Ja, zo. Even goed. Blijf je weten. Oh, Tolly, ik moet even mijn voeten vegen. Oh.